Ja, toch? Nou, daar gaan we. De laatste rit, Berber. Ja. Hey. Spannend, hè? Ik neem je mee. Neem je mee op reis. Neem je mee. Nooit. Naar Rome of Parijs. Ik lijk misschien wel cool, doordat je bent wat ik nu voel. Jij klinkt als muziek, dus laat je zien wat ik bedoel. Ik neem je mee. Hey, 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 hey. Ik neem je mee. Hey, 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 hey. Nou, de bus riet uit voor het laatst, omdat er binnen eigenlijk te min ben om de bus op het dik te houden. De ben van buiten. Wij zijn lietse 50 hier met de bus in deze omkrieken. De ben van de borkerijen hellen en de dwarpjes als Gooien of een gewier en speers. Maar nu hebben we nog maar 6 en die groep 3 en die moeten naar de PSK fietsen. En dan bloeien er nog maar 3 uur. Daar is het eigenlijk te duur voor om een bus op het dik te houden. Dat kan net meer. Maar het spiet dus wel heel erg, want de bus wie dat altijd leuk, dames en heren? Ja. Ja, hè? Waarom? Omdat ze dan net in de ruimte is te fietsen. Nee, hoe is het net in de ruimte fietsen? En hier heb ik altijd mooie muziek in de bus. Ja. Moet die nog even op? Ja. Kijk gewoon. Schud is met de billen, schud ze in het rond. Kom op, Laat ze lekker trillen, tril maar met die kogel. De nacht staat lekker rustig aan. Die verwacht op ons in de klas, kom, we moeten nu echt gaan. Kon het nou vroeger ik zeg? Nee, ik zat nog wat vroeger naar. Maar ja, 10, nou. Dit nog volgens mij meerder. Ja? Ja, maar het voetballen bijvoorbeeld, dan hielden we een bargenblaas. En dat wie uw voetbal. Bargenblaas? Ja, want die weer taai en daar pompt me dan lucht in. En die kwam bij de slachterwaai. En daar pompt me lucht in en dat wie uw voetbal in de oorlog zit. Dat is net te vergelijken met deze tijd. Nou is het gebeurd maar een squalbus. Ja, ik vind het wel jammer. Maar het is ook een stukje sociaal gebeuren wat vergeet. Want de squalbus die bracht en die helle wat. En dat missen we wel. Ja. Maar we moeten gewoon pas van de tijd. We kennen er net onderuit. Dit is jouw paradieske? Nou ja, dat is een hele mooie plek hier, hè. Dat is. En waarom vind je dit een mooie tuin? Nou, ten eerste omdat het de groen heel mooi is. Heel de groen, maar dat juiste groen hoe mooi. Als dat beet krijgt, dan is het mouden. En dat is al als het een heel de meesten heerst. Och, bij u is het vettige, klaaie groen, we kennen er niks van worden. Maar het is gewoon een plezier om er maar te werken. En dan heeft hier de hele Borissen. Hebben we ooit eens een keer 4 van Koch, de vrouw en ik, op Tuin Safol in Ljout. En nou, hebben we dus al een hele partij daarvan verkocht. Die groemen. Dat doen we dan voor de Nierstichting wel en voor de Hartstichting. En als je hier nou simmers in de tuin zitten of in de maaitijd, alles zit mooi in bloei. Wat voor gevoel roept dat bij jou op?
Nou, wat een groot gevoel, ja. Dat moet je rustig weten, maar dat ben ik al een beetje grutskap. Ja, dat het zo mooi slagen is. Zo. Ja. Hoeveel werk heb je al net van? Ja, dat heb ik nog nooit opgeschreven. Werk moet gebeuren en ja, dat is dan zo. Ik bedoel, en dat hindert dus niks. Ik bedoel, wij zien net op de klok. Hier hebben we dan het pronkstukje van de tuin. Als ik in een huis zit, dan zie ik ze heel mooi staan en dan knip ik wat even zo het al. Maar dan zeg ik, nou, wat doen we met wel mooi, hè? Verkeer je jou deze nek voor het goede doel? Nee. Nee, dit is een zuiver van de onklaring van Hermans in tuin. Zo. Nou. Wat dan? Is dit een mooi om voor te gaan? Nou, weet ik niet, maar... Beetje wol. Wat? Beetje wol, laat ik jou eens zeggen. Nou, ik bedoel, maar je dan moet je meer hebben. Tegen tijd dat wij even in jouw tuin omspanen mochten. Nou, ik vond het heel mooi om dit als je te laten. Ik bedoel, en ik hoop dat een heel grote mensen dat mooi vinden. Want ja, het is gewoon, je kan er heel wat van mooi zien. Maar ja, ze zeggen dan als je mij door best een man met griende vingers. Maar ja, als je de boel net beetpakken, dan wordt het niks. Nou. Dan wist ik net grien. Nee, dat was niet grien. Nee, en ze maar eens een keer goed smarig werden, dat hindert ik niks.